U bent weer terug bij de Weerterbergen voor de aflevering van Thuis in Limburg, het zomerse programma van TV Limburg. En hier aangeschoven zijn inmiddels Frans Teunis en Mario Biesmans. Ja, het zal je maar gebeuren, je schrijft een EK-hit en Nederland ligt er na 1 week uit. Dat hebben ze niet goed gedaan, om meerdere redenen dus. Nee, dat kun je niet verwachten eigenlijk. Hè? Je gewoon overal in Limburgs, maar... Ja, maakt dat. Jazeker. Ja. Maar we doen normaal in het Nederlands deze zomer, omdat de mensen hier op het park... Ja, dan mogen we het ook in het Nederlands. Dan gaan we in het Nederlands verder. Doen we in het Nederlands. Kunnen ze het ook volgen. Okay. Ja, dat kun je niet van tevoren voorspellen eigenlijk. Hè. Je begint aan een project en je hoopt natuurlijk dat Nederland in de finale komt. Ja. En daar baseer je natuurlijk ook je tekst op. Ja, wij hadden in de tekst aan de Denen, de Duitsers, de Portugezen en Portugal. Dus Nederland die het winnen zal. We hebben niks gewonnen. Hè. Ja, je kunt de tekst misschien nog aanpassen. Ja. Ik weet niet of het dan nog qua timing uitkomt. Op Duitsland misschien schrijven de tekst. Dus, Ja, maar dit is wel lullig. Ik bedoel, je doet dat toch maandenlang je best om dat nummer te schrijven, Mario. En dan na een week kun je hem eigenlijk aan de prullenbak gooien. Nou, dat is niet helemaal waar. Want vanmorgen heb ik de versie uitgemixt van Het is weer tijd voor holiday. En ja, na Oranje is het tijd voor vakantie, dus tijd voor holiday. Ja, nee, snap ik. Dus er komt er een nieuw liedje uit. Maar, absoluut. Ja. Maar je had natuurlijk het liefst gewild dat je nog een maand lang kon zingen. Ja, natuurlijk. Dan hadden we kunnen genieten van een voetballen. Maar dat hebben we nou niet kunnen doen. Hè. Ja, over voetballen gesproken worden, dat weten niet veel mensen, Frans. Maar je was een zeer verdienstelijk voetballer. Hè? Ja, ik heb spits in de voorhoede altijd gespeeld. Onder andere bij MVV. Ja, ik heb met hele grote corriveeën mogen voetballen. Maar helaas, ik was toen al 29 jaar. En de jongeren die gaan dan voor. En, dus over welke periode praten we? Even voor de, waarmee je niet als een oude man er neerzetten. Nee, nou, je mag rustig weten, ik ben 66, dus daar schaam ik me niet voor. De tijd van Willy Brokamp praten we dan eigenlijk? Ja, de tijd van Willy Brokamp, ja. Dus, maar ja, dat was een hele leuke tijd. Ik heb tegen hele grote clubs mogen voetballen. En toen weer een tijdje reserve. Toen ben ik naar het B-elftal, naar het tweede elftal ben ik gegaan. Ja. En daar heb ik een jaar onder André Maas mogen spelen. Okay. Dus, maar je kijkt dus ook met andere ogen naar het EK. Je kijkt niet alleen als zanger, die natuurlijk al die oranje feestjes wil doen. Maar je kijkt dus ook als voetballer natuurlijk. Ja, ik hou van sport en zeer zeker het voetballen. En ja, wat me eigenlijk opviel, en vanmorgen is dat een klein beetje bevestigd geworden door Van der Wiel van Ajax. De ploeg was niet de ploeg. Het was geen team, zeg je? Het was geen team. Ik denk dat er een beetje groepjes zijn geweest. Die hebben gezegd van hij moet spelen. En Bert van Marwijk, altijd standvastig en terecht. Die heeft er niet voor gekozen, alleen gisteren. En dat was eigenlijk de zin, ook van de media, tot een ander elftal moest komen. Mm. Maar die hebben alleen Van der Vaart, die heeft gisteren gescoord. Maar Huntelaar hebben we helaas ook niet gezien. Nee, dus. nee. Hoe gaat dat met bij Huizen Biesmans? Wordt dan ook voetballen gekeken of totaal niet? Nou, Huizen Biesmans heeft echt stram op de bank gezeten. Van het begin had ik zoiets van het gaat goed. Maar daarna heb ben je voetballiefhebber of is het alleen met dit soort grote toernooien? Nou, eigenlijk met grote toernooien. Ja. En dan het hele huis versierd in oranje shirt op de bank? Nee. Alleen met het nummer wat we hadden. Ja, daar hadden we de oranje outfit, de oranje schoenen, weet ik veel. Maar, die spullen kunnen we 2 jaar de kast in. Nee, die hadden we gesponsord gekregen, dus die hebben we weer terug kunnen geven. Dat had ik gelijk bij een ongeluk. Ja. Maar nu, de zomerperiode, is dat ook de periode waarin natuurlijk de carnavalsliedjes gemaakt worden, die straks vanaf november weer gedraaid worden? Of is het nog allemaal echt vakantie nu voor jullie? Nou, nee, nou heb je toch nog heel veel feesten, tentfeesten, noem maar op allemaal. Gisteren toevallig op een bierfeest gestaan. Dus je krijgt ook de oktoberfeesten en noem maar op allemaal. Dus het is toch niet echt tijd voor vakantie nu, maar meer tijd om te werken? Nee, gewoon even lekker nog de optredens doen en dan zo tegen september, oktober. Dan gaan we eens kijken voor een carnavalsnummer op. Ja, zo laat pas. Het lijkt me vrij laat toch, oktober? Ja, dat zegt Frans, maar het zal wel eerder komen hoor. Ja, toch? Ja, zeker weten. Oh, ja, want hoe gaat het dan? Begin je daar bij spreken meteen naar de vorige carnaval te schrijven voor de nieuwe carnaval? Of hoe gaat dat? Soms wel, soms niet. Dat ligt eraan. Ligt aan het gevoel waar je in zit. Oké. En nu is het gevoel dus, het is tijd voor de zomer? Ja, nou is het een zomerliedje. Zeg maar wel het liedje van Oranje, zeg maar. Maar dan met Tijd voor Holiday, want die was eerder klaar. De Oranje was eigenlijk op de valreep.
Ja. Wel Over zomerrit gesproken, want ja, wat is de zomerrit van dit jaar? Dat is natuurlijk de grote vraag nu. De zomer begint pas net, dus we hebben nog tijd. We hebben nog tijd, ja, het ziet vooral idee, ja, van Frans natuurlijk. Ja. Ja, we moeten natuurlijk kijken hoe het weer is. Als het regent, moeten we niet over de zon zingen natuurlijk. Ja. Maar buiten Limburg, ik bedoel, als je de radio opzet, hoor je Ballada bijvoorbeeld heel veel, van Gustavo Lima, wel bekend, denk ik. Ja. Is dat hem voor dit jaar, of hebben jullie er een andere gehoord al? Nee, we hebben wel... er komen er nog een heleboel, hoor. Ja. Ik bedoel... de zomer is nog niet rond juli. Dan kun je die verwachten. Maar nog niet eentje waar je zegt van die moeten we in de gaten houden? Nee, nog niet. Nee. Nou, misschien wel eentje van jullie, want jullie gaan natuurlijk voor ons zingen. Of is het een wat ouder nummer? Wat gaan we horen? Nee, van de recente cd van ons. We hebben een duet-cd gemaakt. En er staan een paar nummers op die we nou vanmiddag gaan doen. Het Sjoense Cadeauke. Ook, dat is een nummer van Benny Nijman. Hè? Ik wil net zeggen, maar die staat ook bij jullie erop, toch? Ja. Ja. Okay. Dat hebben we heel mooi opgenomen. Dat was eigenlijk ook een wens van Benny. Ik heb Benny heel goed gekend. En Benny zei altijd tegen me, Frans, als ik er niet meer ben, laat me voortleven met mijn muziek en zing jij Sjoense Cadeauke. Oh, nou dan willen we die toch wel heel graag gaan horen. Ja. Mag ik jullie vragen om plaats te nemen op onze stip? Ga maar al die kant op, dan geef ik jullie een mooie aankondiging. Want ja, je hoort het al, Frans Teunis en Mario Biesmans natuurlijk. En nu met repertoire van Benny Nijman. Graag jullie applaus voor Frans en Mario. Met de goede trom midden in mijn leven. Ik had ze een hoop gebouwd, ik was geen taboe. Ik vertrok met de noorderzon en is weggebleven. En ik hoop dat ik niet verdwaal in mijn eigen hoes. Is niet Sjoense Cadeauke, wat de surprise best die. Niet bij de zeegalkes gratis, wel met de streekste. Toch zijn we een sexy bom, die is alles leven. De scheuren zitten van ver nog in mijn boek. Ik weet de gegeven beeld, maar ze moet weggeven. Tot ik niet met streek en overal die voel verzoek. Ik best wie Sjoense Cadeauke, wat de surprise geweest die. Nee, bij de zeegalkes gratis, wel met de streekske altijd, forever, voor immer. Always, voor altijd, toujours. Die best, die Sjoense Cadeauke, wat de surprise geweest die. Nee, bij de zeegalkes gratis, wel met de streekske die best niet Sjoense Cadeauke, wat de surprise geweest die.
Ja, Frans Teunis en Mario Biesmans waren dat met hun vertolking van Benny Nijman. We gaan verder met heel iets anders. Want ja, u kunt er niet omheen. Je zit hier op vakantiepark De Weerterbergen. En u hoort de kinderen waarschijnlijk op de achtergrond. Die amuseren zich hier goed. En dat komt met name ook door de volgende figuur. Koos Konijn. Jawel, de mascotte hier van De Weerterbergen. En die hier natuurlijk een hele drukke tijd heeft. Want hij moet al die kinderen gaan amuseren. En onze verslaggever Patrick Smeets die trok een dagje met hem op. Ik sta hier voor het huis van Koos Konijn. Dat is een van de celebrities van de Roompotparken. En dat is hier in Weerterberg natuurlijk niet anders. Ja, dit is zijn huis, zeg maar. Hier gebeurt het allemaal. Maar gelukkig is hij er zelf ook. Koos, kom erbij, zwaai even naar de mensen. Ja, hij zegt natuurlijk nog niet zoveel. Goed, om de conversatie toch iets minder eenzijdig te maken is Sheila er gelukkig ook bij. Ja. Jij bent er eigenlijk altijd een beetje bij om hem te helpen. En, vaak wel, ja, dat klopt. En om de fans van hem af te houden misschien zelfs? Om hem af te slaan. Nou, slaan zou ik wel niet zeggen, maar ja, hij heeft wel behoorlijk wat fans, dus ja. Ja, ze kussen letterlijk zijn voeten, vertelde je net. Van de week was er een meisje en die kuste letterlijk de voeten van Koos. Dus, ze zien er ook wel heel zacht uit, moet ik zeggen. Ja. Ik ga ook even kijken hoor. Wat moet je nou allemaal een beetje kunnen om klaar te zijn voor zo'n middag? Ja, je moet vooral heel fit zijn. Ja, oh sorry. Ja, ga maar verder. Misschien zijn er nog andere dingen die belangrijk zijn. Okay. Ja, je moet heel goed kunnen dansen. Ja, je moet heel aaibaar zijn, heel knuffelbaar. Ja, en dat is Koos natuurlijk. Dat win je van Koos natuurlijk nooit. Nee, maar, nee. nou, we gaan het toch proberen. Laten we even een beetje in het park gaan kijken wat hij allemaal doet. Ja. En ik ga gewoon zo goed en zo kwaad proberen om hem bij te houden. En dan zien we wel wat Schipstrand. Hij heeft zelfs zijn eigen Koos-mobiel. Ja, klopt. Ja. Met privéchauffeur. Met privéchauffeur. Dus ja, die Koos heeft het goed geregeld. Hey, maar Koos heeft zelfs een route, hè? Ja. Wat is dat dan, de Koosroute? Nou, dat is de Koos Wake-up route. En dat houdt in dat Koos iedere dag om 9:15 vertrekt vanaf het Koos Konijnplein. Dat is het centrumplein bij ons. En dan rijdt hij een bepaalde route over het park. En hij stopt dan bij iedere halte, zodat de kindjes dan achter het wagentje aan kunnen lopen. Dus een soort van Koosbus, zeg maar. Ja, precies. Ja. En dan vervolgens eindigen we weer op het Koos Konijnplein. En dan doen we ons dansje, wat we iedere dag doen. En vanuit daaruit starten we met de activiteiten. Is dat dan een groot succes? Staan mensen daar echt voor op, zeg maar? Ja, absoluut. Ja. Ja. En zeker in vakantieperiodes, dan loopt dat heel goed. Als we dan toch fit moeten zijn, dan gaan we natuurlijk even een sport doen waar ik misschien nog in kan winnen. Want een renwedstrijd tegen een konijn lijkt me geen goed idee. Dus gaan we midgets golven. Volgens mij is het tijd voor de disco, of niet? Oké, laten we daar dan maar snel heen gaan. En eens kijken wat ons allemaal staat nog te wachten.
Heeft hij zelfs van jou gewonnen? Maar zou hij ook kunnen dansen? Wat denk jij, Koos? Wat denken jullie, jongens en meisjes? Kan die meneer in het blauwe t-shirt een beetje dansen, denken jullie? Oké, en Pet, ben jij er ook klaar voor? Oké, dan komt ie. Chocolade! Iedereen in de wereld die houdt van chocolade. 1, 2, 3 en chocolade. Yummy, papa zegt mami, iedereen houdt van chocolade. De verhalen zo meteen, chocofokken, meisjes willen pure vlokken. Iedereen houdt van chocolade. Alle vogelen klappen, en achter ons weer. Iedereen zegt chocolade. En nog een keer, klap, klap, stap, stap. Iedereen zegt chocolade. Oké, en dan gaan we zeggen chocolade. Stop, stop, iedereen zegt chocolade. Stop, stop, iedereen zegt chocolade. Wow, mag ik een applausje voor Pet en Koos Konijn? Supergoed. When I walk on by, girls be looking like Debbie Fly. I pick to the beat, walking down the street in my new freak, yeah. This is how I roll, animal print pants out control. We staan hier met Mr. Rockstar for the Day himself, Bram de Ves. Brammy, jij hebt al een heel seizoen Rockstar achter de rug zo'n beetje. Hoe was het? Ja, het was weer te gek. We hebben hele leuke voorrondes gehad. Hele leuke halve finalisten hebben we nu in de Landgoed Overstorf hier in de halve finale. En ik ben benieuwd, ik verwacht er heel veel van, want ja, we hebben ze allemaal een keertje gezien. En ik weet, bij die halve finale dan doen ze altijd nog net ietsje beter hun best. Dus het kan alleen maar beter worden. Wij zijn er heel benieuwd naar, hè, Sluik? Ja. Ja, ik ook. Ja. Sluik is echt te praten, dat is een goeie. Hey, en wat gaat er verder gebeuren? Heb je verder nog plannen met Rockstar? Ja, goed. We gaan eerst even kijken wie de beste Rockstar voor 2012 wordt. En 2013, dat klinkt op het jaar natuurlijk 13. Maar ik denk dat we dan ook gewoon weer gaan kijken wie de beste Rockstar is. Ervan uitgaande dat de wereld niet 21 december vergaat, is dat, hè? Ja, precies. Dat we gewoon lekker blijven. Hè. Onkruid vergaat niet. Nou, dan zou ik zeggen, Bram, keep up the good work. We gaan ervoor. We gaan er vandaag ook een feestje van maken in die halve finale Overstorf. En woensdag gaan staan, dat is 20 juni, is die finale bij jullie, bij TEFL Limburg. En ik zeg, Joes, je bent de schat. I'm sexy and I know it. Ja, we zijn weer terug hier in de Weerterbergen en we gaan spelen. Het gaat om de knikkers namelijk. Met over met Frans Teunis en met Theo Vaassen. Allebei begnadigd voetballers. Tenminste Theo ook, hè, volgens mij. Hè? Nee, nooit gevoetbald. Dan trek ik die woorden terug. In ieder geval één voetballer die het redelijk goed gedaan heeft. En de uitdager die gaat kijken of die Frans Teunis kan verslaan. Het spel is heel simpel. 3 ballen, zoveel mogelijk punten zien te pakken. Het record, heren, staat op 180 van niemand minder dan Dieter Koblenz. Dus het artiestenleven... Ja. Het is goed met voetballen. Ja, ik denk dat ik dat niet hol. Maar ja, we gaan het proberen. Wie begint er? Laat Theo maar beginnen. Theo, laat jij maar beginnen. Jij maar beginnen. Ja, ja. Meneer Vaassen, ik leg de bal voor u. Grijt. Met dat binnenkantje, hè, joh. Dat is niks. Dat is 0. Frans Teunis, dat kan beter. Ja, ik hoop het. Links of rechtsbenig? Links. Linksbenig. Ja, kan. Arjen Robben, daar komt hij. 50 punten op het bord. Tweede poging voor Theo. Haal die 0 van het bord. Ai, volgens de computer net niet goed genoeg, was bijna 40. Frans Teunis. Met zijn tweede bal.
Zo, vol erop, 50 erbij. Buit dadelijk de 100. Alweer. Helaas, het blijft bij 0. Ik zit op de heugde, maar... Wanneer? Laatste poging voor Frans Teunis. Frans, 80 is genoeg voor op plek 1 te komen. 90 is koploper. Ai, ja, hij ging er wel voor. Frans, helaas jongen, het blijft op 100 staan. Ja, dat is niet slecht. Ja. Niet slecht. We gaan de zeer zeker neer. Ja, ja. Theo, kom er nog even bij. Ja, Theo helaas 0 punten, maar even goed, dankjewel. Succes met het schrijven biografie. En misschien ooit een biografie over Frans, is dat een idee? Wie weet. Ik zal hem mijn telefoonnummer geven. Wordt dat een dik boek dan? Ja, Ja, zo ik denk dik dat het zijn. een heel dik boek wordt, Theo. Met Dat foto's. een paar jaar Met heel veel foto's. Ja, heel veel foto's. Ja. Oké. Heren, dank jullie wel. Dit was Thuis in Limburg voor dit moment. Maar morgen zijn we natuurlijk ook weer bijzondere goede gasten. Een optreden van Jannes onder andere. En we gaan het hebben over natuurlijk toch nog steeds het EK. Dat doen we met Willy Dullens, niemand minder dan de Oud International Willy Dullens. En nog veel meer. Morgen kijken vanaf 8 uur 's morgens op TV Limburg. Graag tot dan.